Welkom dames en heren bij weer een nieuwe aflevering van De Passie Van. In dit programma laten we u gewone mensen zien. Gewone mensen met een bijzondere hobby of die een speciaal of apart beroep hebben. Kleurrijke mensen of juist de vrijwilliger achter de schermen bij de vereniging. Geniet van deze aflevering en bedenk, het kan zomaar uw buurman of buurvrouw zijn. Blijf dus kijken. Ik ben Karel Jeuken uit Leunen. Ik ben vijfde generatie klompenmaker, maar ik doe dat vijfde generatie nog als handmatig en als hobby. We zijn in Nederland nog met 50 klompenmakers, maar in Limburg zijn we nog maar met 2. 1 man rustende en ik dan als handmatig en als vrijwilliger. Om klompen te hebben, om hout te hebben, dan moest men populier of willige hout hebben. En het populier, de willige hout, was een snel groeiende houtsoort. En dat was na een 30, 35 jaar was dat kaprijp. En dan werden de bomen omgezaagd en dan werden ze met een mallejan naar huis gebracht. Dan stond de stam omhoog, die viel dan omlaag. Dan kwam de mallejan en dan trokken de paarden dit omhoog, de stang. En dan zie je achter, omdat het een kromme as is, dat de boom nog op de grond ligt en dan trokken de paarden dit omlaag en dan zie je de boom van onder omhoog komen. Dan kwam je van de grond, dan zetten ze hier een ketting om en die trokken zo met de mallejan de boom naar huis. En dan als de bomen thuis waren, dan werden de bomen in blokken gezaagd. En de blokken bepaalden de lengte van de klomp. En de blokken waren 5 centimeter langer als de binnenwerk van de klomp. En dat had te maken, die 5 centimeter, met de hak en de neus. Nou gaan we de blok kloven. Dat wordt altijd uit het hart gedaan. En de lengte voor een draagbare klomp moet ongeveer 14 bij 14 centimeter zijn. Dus nu ga ik daar een tekening op maken en dan kloof ik de klomp open. Nu heb ik, zoals je ziet, heb ik hem nou 1 keer doorgekloofd. Er zitten 4 blokken in. Kloof ik hem nog 1 keer zo op. Nu maak ik de onderkant en de zijkant maak ik recht. Dat doe ik allemaal met de bijl. Dus dan kap ik er een model aan. Het werken met klomp maken is toch een vrij zwaar beroep. En vroeger, net als mijn vader en mijn opa en mijn vaders en broers, die moesten toch altijd 6 per dag maken. Anders hadden ze geen bestaan in de klompen. Ook aan een boomafval voor de klompen, dat is het zagen, blokken maken, afkappen. En het uithollen van de bomen, van de klompen. Dan gaat er ongeveer 70% van het hout verloren. Dus de klompenmaker heeft heel veel kachelhout. En dat wordt bijna allemaal in de kachel opgestookt. Dan is hij zo al een heel eind klaar voor de verder bewerken met de andere messen. Klompenhout moet allemaal nat zijn. Om te verwerken moet men nat, vochtig hout hebben. Liefst 70% nat. Maar omdat ik het vrijwillig en nog als ambachtelijk doe, heb ik mijn blokken hout altijd in het water zitten. En heb ik hier emmers zitten. En als ik dan iets aan het maken ben, dan leg ik ze allemaal in het water. En dan blijven ze ook goed vochtig. Kijk, hier ben ik mee bezig. Hier ben ik mee bezig. En zo maakt hij, kijk, hier heb je dan ook weer een paar klompen dadelijk. Er worden een paar lage klompen. Hier heb ik nog een paar klompen zitten, daar ben ik mee bezig. Ik heb er een uitgehold. En elke keer stop ik die in het water.
Nu we met de bijl het model aangeslagen hebben, nu gaan we met het paalmes. Dit is het paalmes, het lange paalmes. Je ziet dat het lang is, maar daar kunnen we er goede kracht op uitdrukken. Dus om de kracht wat te verdelen, hebben we een langere heft en dan wordt de kracht minder verdeeld. Dit zetten we hier in een oog, dan zit hij altijd vast. Hier vat ik hem dan vast en dan ga ik hier met snijden met het paalmes. Ik heb net het model van de klomp gemaakt met paalmes. Nu ga ik ze in de heulbank zetten. Dit is de heulbank. Dan zet ik de blokken in. Ook altijd per paar. Hamertje erop. Kijk, daar staan ze vast. Nu heeft de klompenmaker een dopbijtel. Dan ga ik ze met uitkappen. Als ik dit er allemaal uitgekapt heb, dan moet ik daarin en dat doet men met effers. De eerste is de voorloper. Je ziet aan het puntje dat er puntje op zit. Dat wil zeggen, daar ga ik mee op diepte. De tweede is niet zo groot punt en de derde is rond. Dat wil zeggen, als ik elke keer eronder in kom, dat ik niet automatisch dieper ga. Want dan zou ik na 5, 6 keer onderin geweest zijn met dat puntje en dan kom ik eronder uit. En dat is ook niet de bedoeling. Dan vat je de grote even ook nog met een puntje aan. Die maakt het een beetje. Die maakt het nog iets groter. Dan vat je de grootste en daar doe je de rest mee. En dan haal je allemaal halve blokken uit. En nu doe ik elke keer halve slagen uit. Ik haal mijn hand hierop. Mes trek ik tegen het hout aan. En dan ga ik hier op de rechterkant en dan druk ik hem erin. En halfweg, dan begin ik aan deze kant. Dat doe ik 3 keer. Dan ben ik bovenaan hier. En dan begin ik aan de linkerkant. Ook weer onderaan 1 keer. Dan kom ik naar boven 2 keer. En dan kom ik hier aan de kap is 3 keer. Dan heb ik 3 mesjes. Dit is de hakhaak. Dit is de opsnijer. En dit is het vaarsmes. De hakhaak is een klein mesje. Dan snij ik dat met rond. Maak ik dat helemaal met rond. Dat doe ik met dit mesje. Dan heb ik de opsnijer. Dan maak ik hem hier met recht. Dat doe ik alleen maar met tot in de bodem snijden. Dan doe ik hem af en toe meten voor de breedte. En dan vat ik het vaarsmes en dan maak ik de bodem met gelijk. Dan kom ik aan die zijkant en dan haal ik wat ik net opgesneden heb, haal ik er dan meteen uit. Als de klompen dan zover helemaal klaar zijn, hol er ook weer de rechtse uit. Dan, als je dat helemaal klaar hebt, dan komen ze terug op de werkbank. Dan worden we met een paalmes precies de breedte opgesneden. Want er moeten allemaal bepaalde dikte zijn. Hebben we een schrapmes. En daar doen we de klompen met opschrappen. Dus daar doen we alle oneffenheidjes met afhalen. Kijk, dan wordt die glad gemaakt.
Als dat dan gebeurd is, dat glad maken, dan is het tijd voor de klompen te laten drogen. En dan worden ze per paar gedroogd door de wind, niet door de zon. Want als de zon erbij kan, omdat er veel vocht in zit, dan gaan ze aan springen. Men kan ze ophangen gewoon aan de nagel, kan ze hangen aan de koord. Mag ze ook ophangen onder de pannen. Maar op een gegeven moment, als het dan te hard gaat, dan kun je op een gegeven moment de klomp ook een keer draaien en dan moet het water weer helemaal terug. Ja, als dan de klompen na 2 of 6 weken droog zijn, dan zijn ze klaar voor de verkoop. Dan hebben we blanke klompen en je hebt geverfde klompen. Mijn familie, de familie Jeuken de Venray, die al meer dan 200 jaar klompenmaker in de familie is. De derde generatie terug, mijn opa, die heeft dit logo ontworpen. Scheel, zwart, rood en vernissen. Dan zal ik laten zien hoe dat gaat gebeuren. Eerst wordt de klomp geel gemaakt met gewone verf. Dit is klompenlak, dat was speciaal nog voor de klompenmakers gemaakt. Dat hoeven wij maar 1 keer te schilderen en dan is hij al dekkende. Daarna gaan we over het figuurtje maken. De klompenmaker heeft er een biezentrekker voor. Hier voor zit een wieltje aan. Dat is gekarteld, net als vroeger een dubbeltje. Daar komt de zwarte verf doorheen en daar kunnen we het figuurtje mee op maken. Dit figuurtje heb ik al zoveel keren gemaakt. Mijn vader heeft dat geleerd, mijn vader heeft dat weer van opa geleerd. En dan trek ik daar het figuurtje nog. Dat is allemaal handwerk. En ieder klompenmaker mag zelf weten wat het figuurtje erop mikt. Ja, ik zie, je ziet hier dat Nelly nou trooien en inkleuren is. En ik heb ook straks al verteld dat ieder klompenmaker zijn eigen logo heeft. En zo is mijn opa is hier begonnen een goede 100 jaar terug met dit logo te ontwerpen. Het logo heeft verder geen betekenis, maar het is wel een algemeen bekende logo in Venray van de klompenmaker van de familie Jeuken. En ik doe dan het geel maken en het zwart erop en Nelly doet altijd alles inkleuren. Nou, dan moeten we maar eens komen naar mijn verzameling kijken. Ik heb een verzameling van klompen. Die heb ik, mijn vader heeft mij verteld dat allemaal verschillende klompen hebben. Iedere klompenmaker heeft zijn eigen modelklomp, ook zijn eigen schildermotief. En toen ik er in 1986 mee begonnen ben, toen zei mijn vader, nou als je eens 20, 24 per kunt krijgen. Ik ben verzamelen in Nederland. En ik heb op het moment denk ik 450 tot 500 verschillende paar klompen van verschillende klompenmakers uit Nederland, België, Duitsland, Frankrijk, Spanje, Portugal, Slovenië. Bedankt voor het kijken naar deze aflevering van De Passie Van. Kent u ook iemand in uw omgeving die een passie heeft? Een verzamelaar, een knutselaar, een natuurfreak, een kunstenaar of iemand die zijn werk als passie heeft? Geef deze persoon dan op aan de redactie van Pil en Maas TV of Weekblad Pil en Maas. Tot de volgende Passie Van!